Ja, goejoen allereerst, goejoen alle mensen hier in de zin. Welkom bij Iepen de Blij Voetbalverhalen. Oké, nou de stemming zit er al goed in, hek wel in de gaten. Die beziek je nog een keer. Goejoen allereerst, iedereen thuis, iedereen in de zin. Welkom bij Iepen de Blij Voetbalverhalen. Oké, dat toch ik, ja. En dat voor voetbalpubliek. Ja, een hele jongen die het bolstiert van voetbaljournalistiek, columns, literatuur, poëzieën, neem maar op. Deze avond is gedeeltelijk in het Fries en het Nederlands. Bent u het Fries niet machtig, wat eventueel zou kunnen, kijk dan even iemand aan die er Fries uitziet. Ja? We hebben altijd een model Fries. Marianne, laat je even zien. Kijk, daar is ze. Dus als het daarop lijkt, spreekt het Fries. En als je Friestalig binnen en je kent niks met dat Hollands, zet dan even in oor die er Hollands uitzet en vraag je die dan even, werd het oer giet. We waren een hele leuke joen op stapel steen. En ik zal nou vast even vertellen voor de meesten op de eerste riegen. We hebben een band. Psychotic Lumberjacks. Daar lezen eerdopjes voor. Ja? Bij sommige eerste band misschien wel bekend. Even een vervelende mededeling. Voor ik maar om begin. Voor ik maar het slechte nijs. Henk de Jong, waar hier daarop rekenen? Ja. Ja, die er dus net. Maar wie ben bij hem west, want hij kon hier net komen. Dus de gehele uitzending terug zullen we weer smoute verhalen vertellen. Dus we gaan eerst even Sjen naar Henk de Jong. Oké, nou, dit is heel nieuwsgierig, want de Iepen die, weet je wat, die is daar. En ik krijg in een eerke dat de video nog net clear stiert. Nou, dan zal ik eerst even vertellen wat we doen al hier hebben. We hebben Siets Wiersma van Dichterscollectief Rikst. En hier zal een paar beroemde gedichten voor amateurvoetballers voorlezen van een orendichter. Daar hebben we Azen doen. Foppe de Haan is hier, daar mag je vast alleen voor klappen. Daar zit er. Uit Noord-Holland. Barry Smit, Arjan Hut, Henk-Jan Dijks, fotograaf, Aarten de Jong, Peter Middenoor, Stephanie Hogenberg. Nou, goed. Nou, dat warmklappen, dat hebben we nog echt die. Regie, ken het filmpje al of geven we voort terug? Een moment wordt er zijn. Nou, dan gaan we maar even testen, trouwens, hier in de zeel, want ik ben al je Friesen. Wie is er Cambuur? Wie is er SC Heerenveen? En wie is het Rasterboys? Daar, achterin. Toch tenminste nog één. Even Sjen, we hebben hier volgens mij heb je echte voetbalfans zitten. Hallo, ja, jij ben ik, ja. Ja, Horsto trouwens dan echt van literatuur. Vanzelfs. Vertel eens, welke sportliteratuur bijvoorbeeld, welke voetbalverhalen vies je mooi? Nou ja, uit Michel van Egmond het schreeuwen, het is goed. En waarom vies je zo goed? Nou ja, heb je die boeken lezen? Nee, vertel, welke boeken ben dat? Nou ja, de boeken over Gijpie. De boeken over Kieft. Kieft wie een hele goeie. Dus, Dat is nou een vervolg op, hè? Kieft 2, ja. Is Kieft 2 beter als Kieft 1? Nou, Kieft 88 wie de beste. Maar... Klopt, ja. Het balletje in Ierland. Ja, dat weten we al jaar nog. Mooi, en de video is clear, Jerk. Dus bedankt even van jou. Wachtje, begin naar Henk de Jong. Nou, goeie jongen. Ik kan er helaas net bij wijzen, Fionne. Want ik ben onderwijs op dit moment uit Duitsland. Dan moest je in Schalke 04 spelen. Onderwijs in Hoes. Maar ik denk dat je een hele mooie jongen hebt. En dan mag ik iets vertellen over voetbalverhalen. Ja, daar ga ik samen protten met mij maken. Ik kan met geweldige trainers samenwerken. Uniek. Maar het mooiste ding vind ik altijd de trainingskampen. Daar is de trainingskampen voor het seizoen, in de winterstop. En na het seizoen ben een soort trainingskamp. Dan had ze heel goed presteerd en dan sluit het seizoen ook. Ja, daar ga ik een aantal dingen mee maken. En een van de eerste dingen die ik mee maken ga. Er komt altijd wel wat schade achter wij, maar die moet gewoon vergoeden worden. Dat weten die jongens ik. En dat is net de bedoeling voor jou, ja. Maar er gebeuren dingen, mijn borreltje op. En het eerste wat ik mee maken had, dat weer prachtig. Dat weer straks de boys mochten een keer mee. En we zoenen op stap met z'n allen. En er bleven wat jongens zitten te kaarten. Dus die oren moesten de sleutels zo aan. Want dan konden ze toch wel in de kamers komen en dan zoenen die daar wel op passen.
Maar die jongens zijn natuurlijk zo ondogens, jongen. En die gingen zien dat er boeten een oude skit meer aan. Dus die man op een gegeven moment, een mooi borreltje op oude, wat kan we uithalen? Oh, er is hier boeten skitten. En hij zei, heel lief niet, hè? Ze had die meisjes net mishandeld, hè? Maar toen hadden ze al die skitten, maar op een hele nette manier, hadden ze in al die hotelkamers zet. Dus die jongens kwamen thuis en ja, er stonden al die skitten in die hotelkamers, die gingen alles ronderschieten. Dus ja, dat moest al hier oproemen worden. Ja, op dat moment is het natuurlijk hartstikke vervelend. Maar van de andere kant letter dan denk je, jongen, dat ga ik bij mij maken. Juist, het eerste sterke verhaal van Henk de Jong en dan volgen nog een soort. Laten we toch over Henk de Jong hebben. We Aten de Jong, geen familie, en voor een helly even een applaus. Aten de Jong is namelijk een van de twee biografen eigenlijk van Henk de Jong. Aten is journalist, sportjournalist. En daar hast een boekskreun over Henk de Jong. Hoe kom je bij deze man, die het nog helemaal net zo oud is, al een boek over zijn leven te schrijven? Nou, ik vind het wel een prachtige man. En wie in het pas even over Cambuur en over Heerenveen. Foppe vind ik een prachtig mens. En wat kunnen wij wezen mooi, het was ook het trainers hier in Friesland. En Foppe ken ik natuurlijk al vol langer, ik volgen. Echt een heel soort respect voor. Maar door het Henk van de camera kwam en de onbevangenheid en de rechtstreeksheid, dat vond ik een verademing. En toen ik vervolgens zeer goed helemaal met de supporters omging, toen dacht ik, ja, je zit een boek in. En toen heb ik hem dat schreeuwen, zitten we daarover, dus net over die hele leven, maar vooral daarover, die relatie, maar de supporters een boek maken. Fantastisch. En nog even een hele kwarte vraag. Komt het dit hier goed met Cambuur? Ik heb helemaal geen verstand van voetbal. Fantastisch. Dames en heren, Aten de Jong, uit zijn biografie over Henk de Jong. Applaus. Dan steen ik bij Cambuur, want daar ben ik dan het meest van, omdat mijn broer al 40 jaar Cambuur supporter is. Maar en dan is er een schot op doel en dan ben ik die enige die zit te juichen. Die hoort niet heel lang zo, dat die bal 4 uur gaat, maar ik niet en dat hij erin gaat. Ik heb er echt geen verstand van. Maar Radbouw Droog, waar ik dat boek maar makken heb, die heeft er wel verstand van. Oer Henk, de man, vertelde er. Sport is emotie. En ik ben niet bang om mijn emoties te tonen. Als ik bij iemand moet huilen, dan huil ik. Maak ik me geen seconde druk om. Diana moest daar eerst erg aan wennen. De eerste keer dat ze dat meemaakte, woonden we net samen. Ze kwam thuis met boodschappen en ik zat in tranen op de bank. Henk, wat is er? Wat is er gebeurd? Riep ze. En toen riep ik door mijn tranen heen, Van Basten, Van Basten. Van Basten was gestopt met voetballen, vanwege de enkel. Diana was kwaad. De enkel van Van Basten, kom op, hé. Sinds die tijd weet ze dat elk sportmoment tranen oplevert. Het Engelse volkslied, tranen. Max Verstappen, tranen met tuiten. Foppe de Haan heeft dat ook, hè? Vroeger vond je dat maar raar van Foppe, zegt Diana. En nu doe je het zelf ook. Ik denk dat mensen het mooi vinden dat ik gemakkelijk benaderbaar ben. Regelmatig word ik gevraagd om bij doodzieke supporters langs te gaan. Dat doe ik altijd. Ook al liggen mensen op sterven, als ze willen dat ik kom, dan kom ik. Mogelijk leven ze daardoor 10 minuten langer. Ik ben een keer bij iemand op gesprek geweest, 's middags die 's avonds rustig insliep. Dat voel ik als mijn plicht. Maar ik ben ook trots dat ik dat mag doen. Ik neem er alle tijd voor en kijk er ook niet tegenop. Natuurlijk ben ik wel eens emotioneel. Maar ik heb er altijd een goed gevoel over. Ik vind automatisch de woorden gewoon rechtuit praten. Dus ik denk niet, oh wat zielig, nee meer. Oké. En dan vind ik de woorden. Diana denkt dat ik goed zou kunnen werken in een hospice. Als ik wegga, en dit vind ik heel bijzonder. Als ik wegga, dan bedank ik de mensen altijd. Ik vind het heel speciaal dat ze mij toelaten op zo'n intiem en kwetsbaar moment. Ik probeer vriendelijk te zijn. Als mensen me aankijken zeg ik, goeiedag, kleine moeite. Goeiedag zeggen kost net zoveel als geen gedag zeggen. Diana deed het eerst niet. Dat vond ik onbegrijpelijk. Je kunt er wel dag zeggen, nu doet Diana het ook. Mijn kinderen zeggen, als jij in een bus stapt
en daar zit maar 1 passagier in, dan ga jij naast die persoon zitten. Nu zit ik zelden in een bus, maar ik denk dat ze gelijk hebben. Ik maak graag even contact. Op het strand ook. Diana spreidt dan haar badhanddoek uit en gaat lekker liggen lezen. Maar ik geef de mensen om ons heen allemaal even een hand. Daar moet Diana daar vreselijk om lachen. Op de laatste vakantiedag gaat Diana vroeg naar bed, want de volgende dag moeten we weer vroeg reizen. Maar ik geef dan een afscheidsfeestje op het strand voor alle vrienden die ik heb gemaakt. Ik probeer een beetje normaal te doen en nuchter. En ik denk dat veel mensen dat waarderen. Geen gladde babbels voor de camera's, maar gewoon zeggen waar het op staat. Ten slotte, over nuchter gesproken, ik drink ook graag een pilsje met de supporters. Dat spreekt mensen aan. En echte mannen begrijp ik dat ik ook wel eens te veel neem. Ik ga nog steeds 2 keer per jaar stappen. Diana heeft me 1 keer buiten laten staan. Ik was weer eens te laat thuisgekomen na een avondje stappen. Het was 1 uur of 5 's ochtends. En omdat ik mijn huissleutel niet bij me had, probeerde ik Diana te wekken door een klein steentje tegen het slaapkamerraam te gooien. Na een minuut of 10 zag ik de gordijnen bewegen. Diana stond aan de andere kant van het glas. Ik zwaaide. Ze kwam naar beneden en deed het licht aan. Ik was blij omdat het koud was. Ze schoot de vitrage voor de schuifpui weg en ik keek recht in haar gezicht. Ik zwaaide weer. Ze zwaaide terug en trok de vitrage dicht. De schuifpui bleef dicht en het licht in de kamer ging weer uit. Diana ging weer naar bed. Ik ben in de schuur gaan liggen en trok wat spullen over me heen. 's Ochtends zat ik er nog. Ik had geen oog dicht gedaan. En toen Diana eindelijk naar buiten kwam, was ik bijna onderkoeld. Diana vroeg of het een gezellige avond was geweest. Adrie Jong, dankjewel. En die jaren azen nog een keer van Aten uit het boek Oer Henk de Jong. Marianne, waar hast u daarbij? Ja, ik sta naast Siets Wiersma. En Siets is dichter. En daar dicht ik wel eens een voetbal, toch? Ja, dat ook wel eens, ja. Maar de gist nog van de jongen net in eigen gedichten voorlezen. De gist de gedichten van Eppie voorlezen. Die is je net aanwezig. Nee. Wat is er aan de hand? Nou, Eppie is al langer ziek. Die had de ziekte van Huntington. Dat is een vervelende hersenziekte. En als hij dan in vermiddens werd het druk is en optreden maakt, dat gaat gewoon net zo goed. Dus hij had me gevraagd om het voor hem te doen. En hij had prachtige gedichten over voetbal in schreeuwen. En Dus dat doe ik graag. want er vertelde Skrek iets. Wat had Eppie met voetbal? Ja, dat is wel een bijzonder verhaal. Hij is opgegroeid in Kolmerpomp. En ik geloof dat er om jongetjes zand te beginnen op het voetbalterrein van VV Kolm belandde. En dan, nou, zolang het de bleun is, nooit weer weggegaan is. En hij is door bijzondere voetbalverhalen nou eens begonnen te schrijven. De eerste wil ook over de dwarpsomroeper in Kolm. Die dan de uitslagen en de wedstrijden omroep. En ook de vleesprijzen trouwens. Maar later door de verhuizen naar Urk, waar hij onderwezen werd. Toen had hij vanaf dat moment een heel soort amateurvoetballers. Had er portretteerd in gedichten. En hij was fan van Kolm, van Urk, van Bolk, van Sleet. En hij had van 78 al een seizoenkaart van Heerenveen. Dus hij had een hele soort bijzondere legendarische voetballers en de trainer van Heerenveen in zijn gedichten portretteert. Nou, ik ben heel benieuwd wat we te jaren krijgen. Siets Wiersma, maar de gedichten van Eppie Dam. Dank u. Ik begin dus mijn gedicht van V.V. Kolm. Het gedicht gaat over One de Vries. En One de Vries wie de centrumspits, de midvoor van V.V. Kolm in de jaren 70. En het mooie van dit gedicht is, het is verschijnt ook in Joontje 94 in een bondel van Eppie. En het hangt nog altijd boven het bed van One de Vries en zijn vrouw. Nou, dan begint je dichters het wel het te slaan, hè? Wat je daardoor komt. Het gedicht heet One de Vries. Rozig kwam sto het veld op. Een popke van een poen als 200. Nog je mich koest door deerslaan. Maar zo gauw hier de scheidsrechter fluiten, of do roemst mij het mes in de bek. Alles wie is slachter ondij. Die ene traap,
Ik zal hem nooit vergeten. Wij wie een Lietse ben en boaten met de gummibal van nog wel Lietsere ben. Doe sto op oud zielkaamst met een kwart vol vlees, fluitjend als een WG van de Hulst. One wil one de bal omheen skoppen, one. De pjut en janken, want vergeet me, wat een reis. Door wie is al oeren weer in kalm, doe loerden wij nog in de hemel op. Zo steen ik joete dag nog vaak te sjen. En soms denk ik dan bij mezelf, daar komt de bal van Oenedel. Maar meestentijds, we krijgen rein. Het volgende gedicht gaat op meer de veeltjes en dat gaat door Eppie zijn dochter. Die debuteerde in 1991 bij de F-pupillen van VV Balk. En Eppie had altijd leider van die ploegwesten onder met de A-junioren. En dit speelt om het debuut heen in 1991. Op meer de veeltjes. Nee, zocht ik haar eigen blauwer als op meer de veeltjes. Als ze speelt in F-jouwer, lucht ze haar pupiltjes. Hoe ze vlucht, Anke Marije, stuitjend op haar nopkes, zat de wettermichtjes jaaien, springerig als de hopkes. Maar de tinnen knibbelskonkjes van de Lietse voeltjes draaft ze maar de voetbaljonkjes tussen de beide goaltjes. Ze balbjerken als de keltjes, curvend door de kronten, dunse en witte pjeltjes, koppend in een rondte. Nee, zocht ik haar eigen blauwer als op meende veeltjes, als ze speelt in F-jouwer, luchtje haar pupiltjes. Dank u wel. Siets Wiersma, dank u wel. En de komst Aasje nog een keer waarom. We beginnen naar het volgende sterke verhaal van Henk de Jong. En volgens mij is het ook weer een belevenis van de Drachter Boys. Oer een ondeugende voetballer. Nou ja, en letter met Drachter Boys. Het traditionele verhaal. Eddie Schick is een van mijn spelers. Een legendarische speler bij Drachter Boys. Altijd humor, een leuke vent. Ja, nou jongens thuiskomen in het hoeske. En we hier van die hoeskes in Oude-Meerden. En had die koekenbakker, oude oerenmelk kwam natuurlijk. Had zijn heel poederbluster had er leegspuiten in zijn hoeske. Ja, en dat had hij er nooit verwacht natuurlijk dat er wat eruit kwam. Ja, wie krijgen we het Christ in dat hoeske, midden in december. Ja, op dat moment dan best trainer en dan beslook op de jongens, maar ondertussen moest ik wel leid zien natuurlijk. En, maar ja, dat moest ik al even goed, had ik keuren die in. Maar ja, we letter om laken. Juist. Eddie Sikkers en zijn Grutte Brandspuit. We gaan nu even over in het Hollands, want we hebben iemand hier uit Noord-Holland. Het is schrijver Barry Smit. Geef maar even een applausje. Barry, welkom. Neem plaats. Hoi, fijn dat je er bent. Ga zitten, als je dat wilt tenminste. Barry Smit schreef Ondijk Punt, is zijn laatste dubbelroman of dubbelnovelle. Tagrier en Om het Niet, 3 boeken. Maar behalve dat jij schrijver bent, ben je ook fanatiek AZ-supporter, toch? Ja, ik ben goed opgevoed. Ja. Ja, wat houdt dat in? Ik ben geboren in Alkmaar en opgegroeid in Heilo. En mijn vader en mijn grootvader die zaten vanaf 1954 op de tribune. Dus de familie is vanaf 1954 aanwezig bij de wedstrijden. Ja. En voor mij is dat vanaf mijn 10e, 11e ongeveer. Dus dat is nu zo'n 34 jaar. Geweldig. En je hebt wel eens gezegd, als AZ-fan ga je nooit naar Ajax uit. Eigenlijk liever niet. Nee, liever niet. Want ten eerste word je boven in het nok van het stadion gezet. Dus dat is al geen feest. En ten tweede draag je gewoon liever niet bij aan de begroting van die club. Dus Kijk, dat is een overweging. Ja. Een hele goede reden. Nou, voor wie niet bekend is met zijn werk, googelen op Barry Smit. Geweldige boeken. Ik heb ze van A tot Z helemaal uitgelezen en van genoten. Het mooie is dat hij vanavond speciaal voor deze avond een verhaal geschreven heeft. Dus dit is ook gelijk een première van dit verhaal. Dames en heren, nog even applaus voor Barry Smit. Dank u wel. Ja, Jacco vroeg mij om een voetbalverhaal te schrijven. En ik dacht, ja, dat is goed. Dat heb ik wel, doe ik wel. Toen dacht ik nou, heb ik eigenlijk helemaal niet. In mijn eerste boek komt wel iets over voetbal voor. Maar ik heb al een keer een avond voorgelezen in Leeuwarden. En daar heb ik dat al gedaan. Dus ik denk, ik schrijf iets nieuws. Of het veel met voetbal te maken heeft, dat moeten jullie verder maar beoordelen. Stefans kist zakte in zijn graf onder een donderend geraas van stuiterende bakstenen en glas dat aan diggelen viel. Achter de heg zagen we een stofwolk opwaaien.
De kleedkamers van het oude stadion van AZ werden die middag gesloopt. Die heg, een fietspad, rozenbottelstruiken en golfplaten. Dat is wat Steefs graf scheidde van zijn vaste plek op de tribune. 25 meter hooguit. Het nieuwe stadion staat op de goedkopere grond buiten de stad. Steef heeft er de eerste officiële wedstrijd gezien. We wonnen met 8-1 van NAC. Maar hij ging na het weekend naar de dokter en lag 2 dagen later in het ziekenhuis. En 2 maanden later stonden we rond dat godverdomde gat in de grond. Zijn ouders, zijn meisje en zijn zussen huilden gearmd aan de rand van de kuil. Zijn beste vrienden ernaast met natte ogen, trillende lippen. Achter hen familie en kennissen en collega's en daarachter weer wij, een man of 20 van de tribune. Droeve, strakke gezichten, een rilling van de opdringerige herfstwind. Soms is een uitvaart mooi, maar hier hing behalve verdriet vooral woede. 26, dat was onaanvaardbaar. Stefan had mijn broertje verteld dat zijn vriendin net met de pil was gestopt omdat ze kinderen wilde. Er had leven uit zijn ballen moeten komen, maar behalve zaad bleken ze ook de kiemen van de dood te dragen. Na afloop in het café Het Hertenkamp naast het stadion kwamen langzaam wat verhalen boven. Onvermijdelijk. Die keer dat Steve in Groningen in een politieauto had gescheten. We waren aangehouden na een opstootje voor de wedstrijd en het busje zat vol. Stefan was achter in een surveillancewagen gezet. En hij had nog geroepen dat hij nodig moest. Maar ze hadden de deur dichtgegooid en we waren weggerend om wat collega's te helpen. Hij hield het niet langer en hoewel hij geboeid was, kreeg hij zijn trainingsbroek en zijn onderbroek van zijn kont en hing hij tussen de stoelen en de achterbank en legde hij, zoals hij zelf zei, een cadeautje op de grond. Mark was die middag in Groningen als enige ontkomen door in een bejaardentehuis binnen te lopen en met zijn bloedende vuisten achter een slapende vrouw in een rolstoel te gaan staan. Bij Stefans uitvaart ontbrak hij, waarschijnlijk maar beter ook. Ik zag hem laatst nog in de stad op een doordeweekse ochtend. Het zal na 9 zijn geweest en dan moeten ze de nachtopvang uit. Ik stond op de steiger om een dakgoot te plaatsen en hoorde hem tegen auto's schreeuwen over Jezus. En hij trapte tegen een rolluik. Hij viel en bleef liggen. Ik draaide hem om en ben verder gegaan. En de volgende keer dat ik keek liep hij richting de Jumbo, waarschijnlijk om een half liter dorst te halen. De laatste keer dat we Mark bij AZ zagen was 2 jaar voor Stefans dood. Toen met z'n drieën naar Griekenland vlogen. Ze zeiden allemaal dat ze gingen, zonder uitzondering. Als AZ Europees haalt, gaan we naar de eerste uitwedstrijd, wat er ook gebeurt, waar het ook is. Sam kon niet omdat zijn paarden wedstrijden hadden in Engeland. Fred moest een nieuw paspoort aanvragen, maar had nog zoveel boetes openstaan dat dat echt niet kon. Jim had een smoes die te saai was om te onthouden. Mark ging wel, voor hem was het waarschijnlijk de enige kans om een uitwedstrijd te pakken, want hij moest in oktober achter de deur en als hij 8 maanden later weer naar buiten mocht, zou AZ al lang uitgeschakeld zijn. Stefan en ik zouden sowieso gaan. Het was de eerste Europese uitwedstrijd van AZ in 22 jaar tegen PAOK Saloniki. Wij gingen het niet missen. Ik was alleen net ontslagen bij Sawa, een aannemer waar ik me over de kop had gewerkt om een vakantiepark uit de grond te stampen. Stroom, afwatering, restaurant, douchehokken, alles binnen 10 weken uit een leeg weiland opgetrokken met alleen de half debiele zoon van de baas en een blik Polen. Maar zodra het opgeleverd was, begon hij over verdwenen materiaal te zeiken en gooide hij mij eruit, klerenleier. Ik ben op een nacht met Stefan er naartoe gegaan en heb een aantal van zijn machines in een vrachtwagen gegooid en doorverkocht aan een stel Oekraïners. Ik bedoel, als je mij een dief noemt, dan zou je het weten ook. En van de opbrengst konden we naar Saloniki. Het was geweldig. We wonnen met 2-3 in een stadion dat tijdens de wedstrijd door de Grieken zelf in de fik werd gestoken. De harde kern had ruzie met het bestuur of zo. Als de brandweer in de buurt kwam, beschoten ze die met vuurpijlen en zo brandden ze een heel vak met stoelen af. En wij maar feest vieren. Stefan en ik wonnen die avond ook nog €1000. We hadden op wedstrijden gegokt op een onleesbaar Grieks totoformulier. En Mark verloor aan het eind van die nacht met 1, 2, 3 ploffo en moest bij een lelijke oude hoer naar binnen. Die na een kwartier boos naar ons terras kwam en ons via de ober duidelijk maakte dat wij onze bewusteloze vriend van best moesten tillen, anders zou ze haar pooier halen. Mark raakte buiten beeld toen hij uit de baaiers kwam, te zwaar aan de kook ging en in een afkikkliniek in Schotland belandde en hardop tegen Jezus begon te praten. En tegen ons alleen nog maar bleef drammen dat hij ons wilde dopen. Reddeloos verloren. Na een paar uur liepen we met een aantal het Hertenkamp uit. Sam en Fred staken jointjes op. Een shovel schraapte verderop stenen van het asfalt en gooiden ze zo te horen in een container. Steefs ouders kwamen ook naar buiten, arm in arm, met betraande gezichten, tegen elkaar aanhangend. Ze hadden er behoorlijk wat ingetikt, had ik gezien. Zijn moeder zag ons
En draaide zich naar ons toe en wees naar ons met gestrekte arm. En een priemende blik en een doodserieuze priemende blik. Thuis allemaal aan je ballen voelen, beloof het. Zweer het. We knikten en groetten met een handgebaar. Ik durf het nog steeds niet. Nou, dankjewel, Barry Smit. Bedankt voor dit speciale verhaal. En vergeet je biertje niet. We gaan naar de band. Juist, die zaten al gehurkt. Dames en heren, ook op de eerste rij, oordopjes in. Of niet, als u vaak in het stadion bent geweest. Want ze klinken ongeveer zoals het Cambuurstadion klinkt nadat er een goal is gescoord. Hetzelfde aantal decibellen. Laat jullie horen voor de Psychotic Lumberjacks. 1, 2, 3, 4. Psychotic Lumberjacks, oftewel de liefdesbaby van Black Sabbath en Sonic Youth. Ze komen zo nog een keer terug. Hartstikke mooi. Marianne, waar hast u der biddy onder orenkant? Ja, waarschijnlijk degene die op de mooiste plak wennet, als je Cambuur-fan binnen. Arjan Hut. Dat ben het heel dicht in de buurt van het Cambuurstadion. Ik ben je zat dichtbij. Als ik het op televisie zag, dan ken ik het live. Mij harkje aan de andere kant van de stritten. En door dichtst. Ja. En schroest ik gedicht een oer-Cambuur?
Nee, net zozeer oer Cambuur, maar Cambuur komt wel. Ik scroll heel vaak over wat er om je heen gebeurt. En dan komt het Cambuurstadion en de club en de voetballers komen er ook wel eens in voor. Nou jongens, we gaan luisteren naar Arjan Hut. Even een applausje. Ja, ik vind het prachtig en heel gezellig om jonken het stadion te wijnen. Het is een hele belevenis en ik zal het ontiegelijk missen wat het haast gewoon naar de andere kant van de stad gaat. Maar net elke nien vindt het nog om bij een voetbalstadion te wijnen en daar gaat dit stukje oer. Het komt uit mijn cityboek die we het morgen presenteert in het Ober-paviljoen. Dat heet Ik hou van het lood van een trein in de vjetten. En dat is een soort mini-roman. En daar lees ik een lietstukje uit voor. En dat lietse stukje had ik dan ik weer speciaal inkwatten voor de gelegenheid. Zo. Als een kat balanceer ik op de ranen van het balkon en sjocht naar onderen. Op stritten bij ons achter staan 2 borvrouwen te praten. De ene had een beige rok aan met bloemkesmotief en een tuinklauwer in de hand. De oren stiet mij een liedshondje dat er graag op uit wil, maar nog even wachten moet. Het binnen borvrouw Pijn en borvrouw Panic. Te jaren kleien ze over de beurt. Het is rijstig, Joert. Het is wel rijstig, zei begint Pijn. Ja, zei Panic, maar juster weer er vuurwerk. Het hondje beziek het fototoffel in. Maar in een ruk aan het touw zit het weer om. Och ja, wat wie dat verschrikkelijk. Het hele huis skodde de roer. Borvrouw Pijn vreeg het of borvrouw Panic de politie wil bellen had. Panic belt vaker de politie. Ze moet het algemene nummer bellen, want de wijkagent hier op het laatst zien nocht van haar meldings en is van nummer verloren. Ja, knikt ze, maar vertelt erbij dat het net tafel om het boodschap oor te brengen. Ze kregen er een computer voor en moesten plaknamen inspreken. Leeuwarden. De computer maakte er Vianen van. Ze waren terugverbonden met de politie in Utrecht. Telefoon opsmieten. Nog eens bezocht. Wervianen. Dat is net de service die ik verwachtte, vindt Pijn ek. Door meester wel een klacht door in je. Het wie dus legaal dat vuurwerk. Pijn sjocht als is de beschaving onder eindkomen. Panic scoort het mij de holle. Het wie de feestelijke afsluiting van het seizoen van Cambuur. Als ze het nou fatsoenlijk onkundige hienen, gaat Pijn verder. Dan hie ik me erop tarrieren ken. Ja, als ze het nou in de huis aan huis zetten hien. Ik boeg je me wat verder varoer. Het is net nedig, want Pijn verheft haar stem. Dan hie er neer te redden west. Panic squat onder laaien. Het hondje piept. Nee, dan hie er neer te redden west. Dan hien wie er maar rekken je kent. Nachts jes de vrachttreinen je de stad in reden. Een paar 100 meter naar het zuiden leidt het spoor. Het tokje in de lood en de echo weerkeert zo over het melkfabriek van Friese vlag de stad oer. Soms, als ik net sliepen ken, fantaseer ik op de echo's van de vrachttreinen dat uw blok een enorme locomotief is die troch de bosken dendert. Panic klagen dat haar hondje hullend al hoe stuur wie. Net een eeg dichtdien en onder de tafel miegt. Pijn haar moelshoeken zakje naar onderen als hing je er gewichten aan. Had Panic onder de tafel pissen? Nee, het hondje. En borvrouw kon de sliep maar net krijgen. Sjo, daar hast het al. Pijn skort het mij de tuinklauwer. Ze rekken je mij net in. En de ME stiet er gewoon bij, hè? Dat kan nooit goed wezen voor die hinders. Panic knikt. Begin me net door die smarrige hinders. Oeral stront. Ik ben 2 kilo af van de stress. Het is nou wel heel rijstig. Ik zist niet. Het hondje shot me wel. Hij loopt de stut tussen de poortjes en trillet. Arjen Hut, dank u wel. En we gaan weer even naar het volgende sterke verhaal van Henk de Jong. Wat had ik nog meer mee maken? Zoveel dingen. Oh, mijn Harkemse boys. Nou, wij in het trainingskamp IJmuiden. Dan zie je zo'n mooi scheepshoteltje midden in de stad. Hier mijn zwager regelen. Die wennen, mijn zusje en mijn zwager. En dan ben wij in IJmuiden. Dus wij zijn op trainingskamp bij SVI. En mijn jongens, op stap natuurlijk met die jongens. Hè. En dan weer jongens stappen, hoe die voetbal. En dat niet helemaal geweldig, want we gaan vreeds op stap.
En dan kwamen ze echt om 5, 6 uur thuis. Maar dan speelden we de middags jongens in Hollandia, die weer Nederlands kampioen werden. En die vegen we er gewoon met trein en lauw. Dus net zeuroedijn. Maar s'nachts thuis en een hoop lawaai natuurlijk. Maar er waren niet al je Polen in het hotel. Maar dat wisten wij natuurlijk. Die jongens die lagen met erbij, die moesten midden in de nacht eruit. En wij lawaai natuurlijk. Die jongens konden nooit sliepen, maar net zeuren. Dus de volgende nacht, wij lezen 1 keer op bed. Dan weer de vreeds op zaterdag hier in wij lawaai. En de zaterdag op snijden. Ja, in 1 keer midden in de nacht. Hè, die moesten jongens aan het werk. En die dachten, oké, die jongens van Harkema's Boy die lezen op bed. Die zitten we te pakken. Dus die steken een sigaretje op. Die doen een goede teugmachine aan die sigaret. En die blazen in die rookmelders. Hè. Dus in 1 keer, jongen, dan worden we wekken. Het hele hotel worden ontruimd door de brandweer. Ja, dat weer natuurlijk een fantastische actie van die jongens. Juist. De volgende gast is ook Hollandstalig. Columnist voor de Volkskrant en schrijft de laatste tijd veel over SC Emmen. Peter Middendorp. Peter, neem plaats. Hi. Wat wel leuk is om te vertellen, toen we Peter vroegen of hij wilde komen, zei hij dat wil ik wel, maar wel als ik een SC Cambuur sjaal krijg. Nou, ik heb het niet om gevraagd, maar het werd me aangeboden. Dus zei ik, nou, dan ben ik om. Dan wil ik Nou, kijk, fantastisch. Dus daar is hij. Gek. Dacht, misschien kan je hem dan wel even omdoen tijdens het lezen. Nou, dat wil ik wel. Kijk eens aan. De Cambuur sjaal voor Peter Middendorp. Dankjewel, dankjewel. Peter, jij schrijft veel, maar ook onder andere over Emmen, omdat je daarvan afkomstig bent. En FC Emmen is gepromoveerd. Ja. Wonder boven wonder misschien wel. Verwonder jij je dit jaar over eigenlijk de voetbalclub uit Emmen? Ja, ik had wel een beetje rekening mee gehouden dat we alles zouden verliezen. Dus in die zin lopen we nog 2 punten voor op schema van lijfsbehoud. Dus ja, het is feest. En volgde je eigenlijk hiervoor FC Emmen wel? Nou, in periodes. Ja, in mijn jeugd natuurlijk heel veel. En ja, in periodes. Ik kijk altijd wel, onze voorzitter noemt mij een teletext supporter. Een teletext supporter. Ja. Wij gaan horen van de teletext supporter Peter Middendorp. Applaus. Ja, intussen, dankjewel. Intussen bezoek ik wel alle wedstrijden hoor, daar niet van. Het eerste stukje heet, ik zal er 2 voorlezen. Alle stadions. Kjell Scherpen, onze keeper, is eigenlijk nog een jongen. Een grote jongen weliswaar, langer dan 2 meter, al 18 jaar en dus volwassen, maar toch. Het meest nam hij zich voor me in en meer kijkers van TV Drenthe, denk ik wel, toen hij in het programma Rood-Wit TV zijn slaapkamer liet zien. Boven het voeteneind van zijn bed, je keek er bij het ontwaken meteen in, hing een levensgrote foto van de Kuip, het stadion van Feyenoord. Ik had nooit gedacht dat deze jongen al een eerste keeper zou kunnen zijn. En zonder blessures bij de beoogde keeper was het waarschijnlijk ook nog niet gebeurd. Hij was hooguit een derde keeper, dacht ik, die ervaring mocht opdoen bij de grote jongens, op de bank, terwijl zijn fijne motoriek intussen de tijd zou krijgen om de onstuimige lichaamsgroei van de laatste jaren bij te benen. De eerste wedstrijd werd onverwacht gewonnen. Scherpen keepte goed, heel goed, en in de pers ontplofte men van bewondering. Trainer Gert-Jan Verbeek had, zei hij op Fox, de toekomstige Oranjekeeper aan het werk gezien. De Telegraaf tooide hem over 2 pagina's met de eretitel portier van 2,4 meter. Feitelijk is hij 2,3 meter, maar dat rijmde niet. Schelpen werd overstelpt met aandacht en verzoeken. De hele wereld wilde wat van hem. Op maandag hadden er al 20 zaakwaarnemers gebeld. De eerstvolgende wedstrijd kwamen er veel journalisten naar Emmen om het wonder van 2,4 meter te kunnen aanschouwen. En vlogen er, wat kon je denken, meteen 4 in. Bij 2 van de 4 had onze Kjell er, zoals dat heet, niet goed uitgezien. Het viel de journalisten een beetje tegen allemaal. Hadden ze zich hier zo druk om gemaakt? Voor deze zogenaamde nieuwe Jan van Beveren, dit zogenaamde Oranjekeepertje? Ophemelen en neerhalen, oppompen en leegprikken. In 1,5 week met een jongen van 18 om 2 keer een verhaal te kunnen hebben waarvan in beide gevallen niet veel waar hoeft te zijn. Ze of we doen het niet eens expres of ook maar bewust. Goed, slecht, zwart, wit, we houden, heb ik wel eens geleerd, gewoon erg van evenwicht. Uit bij Ajax werd het een week later 5-0. Van alle keepers in de eredivisie, zag ik op de ranglijst, had de onze na 3 competitieronden veruit het vaakst moeten vissen. 10 keer. Na afloop kwamen een paar journalisten nog even kijken hoe het met het keepertje ging.
Ineens spraken ze hem naar zijn leeftijd aan. Een stuk eronder, leek het wel. Vond hij het mooi, de arena? Groot? Ja, hè? Had hij misschien een lievelingsstadion? Het was de week waarin Kjell de foto van de Kuip boven zijn bed had weggehaald. Hij keek de journalisten even aan. Alle stadions zijn wel mooi, zei hij. Een snelle leerling met een kleine lach op het gezicht. Er zijn zoveel mooie stadions. Tegen de Graafschap, buiten het zicht van overdreven veel camera's, hervond Kjell Scherper de week erop zijn oude, nieuwe vorm. En weer een weekend later, terwijl wij met z'n allen naar het Nederlands elftal zaten te kijken, maakte hij zijn debuut als international. In oranje onder 19 vooralsnog. Maar keepers worden vanzelf ouder. Dank u, jongens. Dank u. Het volgende stukje heet Beleving en gaat over de uitwedstrijd tegen Ajax. Eerder genoemd. In het stadion van Ajax is het geluid overal. Niet alleen in je nek of oor, je merg of been, zoals bij ons in de Oude Meerdijk. Het geluid is boven, onder, achter, voor en naast je, rondom, dichtbij, met een lekkere warme bas erin. Het staat precies goed afgesteld. Het licht is ook mooi, de kleuren en de geuren. Aan alle zintuigen is gedacht, aan alle verlangens voldaan. Alles is zo soepel en comfortabel in de arena. Je glijdt als het ware door de stadionervaring heen. En als je weer buiten staat, met 50 zatte supporters, naar het station begint te lopen, heb je eigenlijk nauwelijks gemerkt dat je met 5-0 bent ingemaakt. Wat een club, wat een stadion, wat een spelers. Met één beweging zet Ziyech hele verdedigingen op het verkeerde been. En als je Tadic zag, dacht je Godfried Bomans indachtig. Ach, hadden wij maar een speler met één zo'n been. Het was toch mooi dat we zoiets hadden, de arena, Ajax, als je er vanuit het perspectief van Emmen naar keek. In de grote, vrijwel lege perszaal zei FC Emmen-trainer Dick Lukien na afloop: we kwamen niet goed in de duels. Het was mooi gezegd, duidelijk, en de betekenis was stevig. Daardoor, zei hij, kwamen we niet aan voetballen toe. Emmen bleef wel proberen om eruit te komen, vooruit te blijven denken, Anko Jansen aan te spelen, de nummer 6, mijn favoriete speler. Als hij de bal heeft, gebeurt er altijd wat. Maar hij had de bal niet. Niemand van ons had de bal. In de arena was de bal als het geluid. Ongrijpbaar, prettig, zeilde hij bijna gedachteloos over onze keeper heen. Terwijl we in de trein stapten, wankelden en vielen, wonden de analytici Hugo Borst en Kenneth Perez zich bij Fox op over het niveau van Emmen. Het was een schande voor de eredivisie. We hadden maar 9 overtredingen gemaakt. En 2 spelers, Jansen en Veendorp, waren minstens 6 kilo te zwaar. Wat ook niet hielp, vonden ze, was het kratje bier dat nogal zichtbaar in de bus achterbleef toen de spelers hun tassen hadden gepakt. De volgende dag reageerde Lukien gebeten. Jansen was juist al ver gevorderd op een lange weg terug en Veendorp had gewoon een geblokt postuur. Wij meten en wegen ook hoor. Dit gelul is onzin, zei hij. Ik laat onze ploeg niet wegzetten als een campingelftal. Waarna Hugo Borst in zijn AD-column schreef. Misschien ook wel een beetje omdat Emmen ten koste van zijn geliefde Sparta is gepromoveerd. Campingelftal, het was nog veel erger. We hebben kleine beetjes ergernis achtergelaten in het land. Op de televisie, de krant en ook wel in de trein. Met alle zatte supporters tegelijk in een volle eerste klas stiltecoupé, schreeuwend en boerend. Er waren toen een paar typische eerste klas stiltecoupé-reizigers die zich half verborgen onder slapende hompen dronkenschap de vingers even wanhopig door het haar hebben gehaald. Dat was misschien niet mooi of nastrevenswaardig, maar als je er vanuit het perspectief van Emmen naar keek, misschien niet alleen maar vervelend. Ik zag het van de zonnige kant. Beter bespot dan ongezien. Het voelde nog niet zo, maar het was een hele stap vooruit. Laten ze zich maar een beetje ergeren. Andersom is ook wel eens gebeurd. Dank u wel. Peter, hartelijk bedankt. Dank je wel. Goed. We gaan weer naar Siets Wiersma met werk van Epidam.
En misschien ook van hemzelf, dat weet ik nog niet. Maar... Alleen nog Eppidam. Waar het wel in de duels kwam, dat zijn natuurlijk de Harkemasse Boys. Dat had altijd zo west en dat zal altijd zo blijven. Eppidam weer van 74 en 91 weer die onderwijzer in Urk. Maar hij reisde geregeld naar Harkemata om daar duels van de boys te zien. En hij had verschillende spelers die daar aan jaren 70, 80 in het eerste spelen had er gedicht noemen maken. En ik had het treien kwarten uitzocht. Ze ben al even verschijnd in een bondel die het de Hoensdagen. En die is in 94 uitkwam, dus je kent er nalezen. Ik had de treien kwarten uitzocht. De eerste gaat over Gerrit Boeke Hoekstra. En hij schreeuwt erbij, Gerrit Hoekstra wie in de jaren 70 de altijd scorende spits in het eerste van Harkemasse Boys. Gerrit Boeke Hoekstra. Ja wis, de koers de bal hem prachtig loeken. Maar als geen oren koers op banen boeken. Die schroeien spotten als een meteoor in het kruis. Ik ken ze hier en letter hier nog roeken. Hannie Schievink, wie in de jaren 70 de ultieme spulmakker nevens Eppie in het eerste van Harkemasse Boys. Hannie Schievink. Sa beskierden als de wierste. Sa zacht sniest de ballen aan, de paas in de breedte, de diepte. Net de jaren sa sto het leer beroerdest met die squantjes van fluwiel. O, sa effectief, want in ienen der, die zee van romte voor een oor. Goal! Dickie Hoekstra, wie in de jaren 70 keeper in het eerste van Harkemasse Boys. Dickie Hoekstra. Kniepegend, kagend, bekje loekend, ijziekend in het doelgebied, alwaard praatverkeerpjend. Zo wierst op die best. En wij maar denken, Dickie had het kopje er net bij. Maar tussen de bedrijven terug veegde stoot in de bal naar de oren uit de hoeken. Door hast u wat bang maken. Sterrende benauwd, maar dingen doentes. Maar achterna besjoen, het wie een dienst zijn, jongen. Het wie een uzes. Soms, als die in de macht hiest, sa kalm dat we het in de nas zijn, die bal is wel van Dickie, dan wie direct van die. Zwijgend, helle storm uit het net. Dank u. Dankjewel, Siets. Henk de Jong, het waarschijnlijk krekwissend ondeugend verhaal. En deze had als titel De Wasbak. Ja, ik vertel het toch, FC Groningen. We kampioen worden met het tweede. En we mochten naar Ameland, een weekendje feest vieren. Trainingskamp nijtseizoen. Nou, dat wil ik echt feest vieren. En een van die jongens die een vriendinnetje scoort. Nou, stiekem mij naar de kamer natuurlijk, zo wist ik net. Stiekem mij naar de kamer. En toen een van die orenjongens, die wist dat het Famke de Wie bij dit jongetje. En die zo even hoe oren doorzien tot het raam natuurlijk, wat er gebeurde. Maar die stond op een wasbak. En op een gegeven moment knak die hele wasbak eruit. En er kwam net koud water uit, maar er kwam gewoon heet water uit. Dus die hele kamer die stond blank. Ja, dan moest ik door de Duits heen. Ik moest ik van het eiland af. Ik kreeg een verbod om er eerst te komen. Op dat moment viel ze als trainer kloten. Maar achteruit denk je, wat hak een ding mij maken. En ik tref de jongens nou als een leidje een beetje al. En de schade wordt gewoon vergoed, hè, verzekering en alles. Dus dat vind ik net de bedoeling om schade te maken. Dat gebeurt dan gewoon. Ja, waarom een keer een thema bij Henk de Jong, dat hij natuurlijk weet wel dat eigenlijk alles al achterover hebben goed maken is, maar gilt. Ja, heel erg mooi. Marianne, waar is het Bidi? Want we hebben taal het vele vormen, waaronder ik beeldtaal. Ja, we hebben een hele protte lustre en het wordt dat we even gewoon geen sjen. Ik heb naast me staan Henk-Jan Dijks, sportfotograaf. En wat we gaan doen, maar het in het Nederlands of in het Fries? Liever in het Nederlands. Liever in het Nederlands? Doen we het in het Nederlands. Wat we dus gaan doen... Oh, ja. Wat we gaan doen, is dat we daar de foto's hebben straks. En hier vandaan praten we over de foto's. Dus het wordt een beetje heen en weer kijken. Jij hebt voor ons een aantal sportfoto's meegenomen. En nou ja, laten we gaan kijken en ze eens even gaan bespreken. Is goed. Ik ben benieuwd. Prachtig. Nou, ja, dit is eigenlijk een van mijn eerste grote wedstrijden, zeg maar.
Dat was in 2009, bekerfinale tussen Heerenveen en Twente. En dit is het moment dat Heerenveen de beker heeft gewonnen, zeg maar. Voor de Royer en Roda zie je hier op de foto. Ja, emotie hè? Ja, Echt de emotie. echte pure intense blijdschap En het verdriet op de achtergrond. en het verdriet op de achtergrond gevangen in één beeld. Want je probeert emotie te vangen. Hoe zorg je dat je op het juiste moment, op de juiste plek, hoe doe je dat? Want ik neem aan dat je... Sta je in persvakken? Hoe werkt zoiets? Nee, je mag rond het veld staan. Niet overal, maar je hebt wat keuzemogelijkheden. Dit was bij de penalties, dus dan ga je ergens op de middenlijn Dan is het niet zo staan. moeilijk. Dan zorg je dat je het goede... Oké, mag de volgende wel. Ja, dit is een moment die iedereen misschien wel kan herinneren. WK-finale 2010. Arjen Robben die de kans heeft om Nederland wereldkampioen te schieten. Ik ben misschien een van de weinige Nederlanders die toen blij was dat ik deze foto had. Waarom ben jij zo blij met deze foto? Nou, dit het is een heel eigenlijk prachtig beeld. Ja, het is het moment van de wedstrijd. Het is geen wereldkampioen, maar voor mij was dit wel de foto van het toernooi. Ja, geweldig. Ja. Nou, dit is ook iets leuks. Dit is de finale van het EK in 2012. En dit is weer heel wat anders, hè? Want op die andere foto's zag je echt duidelijk de beweging. Dit is echt meer verstild. Wat vind jij mooier om te maken? Eigenlijk de beweging. Alleen met deze man, Balotelli, die was toen nog echt al heel veel in het nieuws tijdens het toernooi. Markante En- voetballer. Markante voetballer. Die hier zit te huilen nadat hij echt beseft dat hij niet Europees kampioen is geworden. En ja, bij geluk had ik als enige deze foto. En hele brutale vraag, maar heeft Balotelli hem zelf onder ogen gekregen? Hij heeft hem wel op zijn Twitter-account geplaatst toen. En wat Zonder toestemming. wat twittert zo'n Balotelli daar nou bij dan? Ja, er stond iets bij van dat het jammer was. Het was niet de foto zelf, alleen de foto die in de Italiaanse krant stond. Oké. Nou, geweldige foto. Dit is weer heel wat anders. Jammer dat hij er niet is, maar dit is Henk de Jong. Dit is nu een foto die van tevoren bedenkt te maken bij de huldiging toen ze kampioen werden in 2013. En ja, dit beeld heb je al van tevoren in je hoofd zitten dat je deze wil maken. En dan ga je dus op zoek naar de juiste positie, naar Ja. het juiste moment. Ja, vanaf het podium. En doe je dat vaker gedurende wedstrijden of gedurende momenten dat je bedenkt van nou dat beeld, dat wil ik schieten, daar ga ik vanavond naar op jacht? Ja, die van Balotelli wel. Omdat hij ook heel veel in het nieuws was. Dit is echt een stilstaand beeld natuurlijk. Voor de rest kun je bij wedstrijden niet van tevoren voorspellen hoe het gaat lopen. Oké. Nou, deze heb ik gekozen omdat je hier... dit is een actiebeeld dat je heel goed kunt zien dat die bal flink in elkaar gedrukt wordt als je daar tegenaan gaat koppen. Het is een tijdje geleden ook in het nieuws geweest dat het misschien wel niet zo heel goed is voor je hersenen als je steeds met een bal tegen je hoofd aan komt. En dit is dan hier in Friesland toevallig? Dit is gewoon een normale actiefoto bij Cambuur. Maar we zagen net ook foto's van buitenlandse voetballers. Je reist de hele wereld over, toch? Ja, klopt. Er komen zo meteen nog meer foto's daarvan. Ja. Ben je veel van huis? Ik ben best veel van huis, ja. Zoals deze foto, die is in Brazilië gemaakt. Na de verloren halve finale tegen Argentinië. Strafschoppen toen. En ja, je zoekt dan toch wel de bekende spelers op. En toevallig zijn ze met z'n tweeën hier behoorlijk aangedaan. Dat ze de finale niet hebben gehaald. Nou, dit komt weer uit de regio. Ik denk dat Foppe de Haan misschien deze iets minder mooi vindt. Maar dit is de juichende Etienne Rijnen na de 2-2 in de derby tegen Heerenveen. Jij zei net trouwens dat je markante spelers opzoekt. Maar bijvoorbeeld, je maakt, bepaalde spelers hebben een markante kop. Krijg je nou ook een beetje een soort van band met spelers die je vaak fotografeert of die je vaak... Nou, een band wil ik niet zeggen, maar ze kennen je wel. En ook als je bij het Nederlands elftal bent, bij training en zo, ze weten wel wie je bent. Maar of je daar echt een band... Nee, er zit altijd wel een professionele afstand tussen. Ja. Nou, dit was een beeld van de verloren Europa League finale van Ajax tegen Manchester. Ik heb dit beeld gekozen niet alleen omdat de twee Ajaxiden hier balen na afloop, maar ook omdat op de achtergrond een andere Nederlander, Daley Blind, wel blij is.
Want die speelde bij Manchester toen. Het is toeval dat je die dan uiteindelijk maakt dat hij erbij staat. Ja, dat zijn natuurlijk ook Ja. wel echt lucky shots. Ja. Nou, ik wou ook nog wat actueels laten zien. Dus dit is van vrijdag. Nederland-Frankrijk. En dit was geen doelpunt, maar ik vond dit wel een leuke foto om te laten zien. Omdat de actie is mooi en het is gewoon een mooi wijd beeld met het stadion op de achtergrond. En over wijd beeld gesproken. Dit was na de penalty. Ik heb eerst de penalty op de foto gezet, achter het doel. Toen moest ik even heel snel rennen naar de cornervlag. En toen heb ik dit beeld gemaakt. Echt bewust zeg maar een beetje de camera boven je houden. Zodat je het stadion er ook bij in beeld krijgt. Ja, dan krijg je natuurlijk die sfeer er ook bij op. Ja. Jij bent al heel lang voetbalfotograaf. Fotografeer je eigenlijk ook andere sporten? Eigenlijk alle sporten. Van schaken tot Formule 1. En heb je een favoriete sport die je fotografeert? Of? Voetbal blijft wel het leukste. Al vind ik de paar weken die je meemaakt bij de Olympische Spelen ook heel mooi. Want dan zie je eigenlijk de echte toppers van elke sport langskomen. En wat is nou, want ik weet niet of je hier tussen zat, maar wat is nou jouw allerbeste foto die je zelf gemaakt hebt? Dat je zegt, die foto... Ik denk dat die toch die van Arjen Robben is. Van de gemiste kansen in de finale. Ja, die we hier net zagen met die voetbal. Ja. Nou, inderdaad een fantastische foto. Dames en heren, dit was de serie van Henk-Jan Dijks. Daar mag best even voor geklapt worden. En dan gaan wij nu verder met een stevig stuk muziek. Psychotic Lumberjacks. Applaus.
Lumberjacks. En dan geven we nou weer oer en luisteren naar Arjan Hut. Ik ben een keer vregen om een gedicht over de beurt te schrijven dat ik wijn in de stil van de oude Friese dichter Obe Postma, voor wat dat wat zei. En dat wie krijgt in de tijd dat Henk de Jong bij Cambuur wijgang en Frits Korbach wie ik nog deed. Het heet Te Hut. Grietje vleeg naar IJsland en Orne ziet in Berlijn. Maar de kop leeg en de vingers vol verhalen kwamen zij waarom. Maar ik ha me opsluiten in een huis dat lang omlet verdwijnt. De kop leeg, dat zal hem net worden. Een oor plak noaskert mij net. Dit is net het eerste huis dat ik wenne. Naar deze stad kwam ik als jonkje mijn mem alle vakanties. En letter zonder mem, mij de boescenten in de bus en dan muziek. Het voetbaljen, daar kwam alleenigheid. De anti-Fries-vlaggen wapperen je op de Noordtribune. Eén keer hang er een grut portret van Frits Korbach, jonken de haat in gong. Frits Korbach, Dwight Lodeweges, Henk de Jong. Het is stil aan het Cambuurplein. De huurledij rijnt het al. De kopjes die het nog omrennen, het binnen er net volle, die hing je. En in ene liek het stadion ek net meer als een oud roestbak. We willen net eens meer stiekem terug de iepen hoekjes kiepen. En de wien jammert door de pozen. Het is zo gries en werkelijk. Henk is fort. Henk is fort. Van het dak af joch ik uit oer de marren in het zuiden. En gewoon heldere dagen die kreeg ik hoe Kamminga buren hinnen naar de Frieske woorden. Diep joch ik del op het verkeer oer de insulinde en de wattels van een esk die tussen huis en stadion sa heeg, de zinnen zuiver opkeert bis in hemelgong. Boorvrouw Betty wordt mij de taxi hellen. Boorvrouw Joke komt thuis en zet haar fiets in de morren. De rook van vanille wulvet oer het melkfabriek. Koe het altijd maar sa blauwe. Dankjewel Arjan. We gaan even naar een nieuw verhaal van Henk. Ja, en de allermooiste trainingskamp vind ik, en dat is dan weer op een serieuze manier. Ik mij als trainer van de A1 van Draxler Boys. Samen met de eerste Erik Assink trainer, gingen we naar Barcelona. Draxler Boys is in Barcelona spelen, met Romario en Koeman, al die jongens erin. En toen hier Tony Bruin-Slot en Cruijff weer trainer. Hier Tony Bruin-Slot zei, nou, als je in de winter komen wil, dan ben je welkom bij ons. En dan kunnen we een weekend bij ons bloeien. En toen ben we een weekend naar Barcelona geweest. Met Draxler Boys. En dan hebben we de hele week lang alle trainingen bezocht. En die Cruijff naar mij. En is er Koeman, Romario, Stoichkov. Al die jongens die spelen. En dan stonden wij gewoon mee te houden. Die Cruijff mij in positie speelt. En die man die kon zo ongelooflijk goed voetballen. Ja, dat weer gewoon ongelooflijk om te zien. Nou, dan ben we de hele week geweest. Dan hebben we Barcelona B-nation. Daar spelen dan Jordi Cruijff in. De hele jeugdaccommodatie hebben we gezien. Ik ben toen nog met een groepje jongens geweest naar het basketbal. Barcelona, Real Madrid. Daar spelen een Rus in, Sabonis. Heette die man, die weer 2,30 meter of zo. Dat was allemaal een grote kerel.
Ja, dat hebben we meemaken. En als klap op de vuurpijl ben we naar Barcelona Real Madrid geweest. En het werd 4-0 voor Barcelona. En waarin Romario 3 keer scoren en Koeman een fantastische vrije trap maken. Ja, dat ben legendarische ding. Dat maken ze nooit weer mee. En nog had ik gauw eens contact met Ron Koeman. Daar ben ik gewoon trots op. Vind ik leuk. En dat het zo goed op met Nederland zelf vind ik leuk. Maar dat weer een onvergetelijke ervaring. En als toen Sjoerd, dan gingen we naar de Ramblas. En toen zagen wij dus die Barcelona, de meesten uit Barcelona, die gingen voor al die gebouwen staan die van, zeg maar zeggen, de meesten uit Spanje, de Real Madrid meesten, zoals ze dat is los van elkaar. Ja, die waren protesten en daar stonden ze mij toe, de meeste voor gebouwen te jong. Daar kon ik al vielen, oké, wat is daar een verwijdering tussen? Ja, dat vond ik een van de allermooiste dingen die ik ooit meemaken aan in het voetbal. Ja, zag ik nog oren terug in. Dat maakt de orengasten me doen. Fop is er ik nou, Fop is een prachtige ding meemaken. De orengasten en ik. Ik wens je mooi veel plezier en volgende keer ben ik erbij. Doei. Ja, dankjewel Henk. En volgende keer ben je erbij. Mocht Sjen, daar houden we die jongen. Ik wil heel graag mijn volgende gast naar voren halen. Stephanie Hogenberg. Kom erbij. Je mag alvast lekker gaan zitten hoor. Jij schrijft voor Hard Gras van Henk Spaan. Maar wat heb jij met voetbal? Niets eigenlijk. Ja, dat maakt niets. Niet uit. Niets, maar Henk Spaan had een keer gezien dat ik een stuk in de Volkskrant magazine had geplaatst. En dat vond hij leuk. En sindsdien heeft hij me vaker gevraagd om voor Hard Gras ook te schrijven. Maar dan over de randzaken van voetbal. Ja, want de randzaken van het voetbal, daar gaat jouw anekdote ook over. Ja. Of nou ja, randzaken. Wesley Sneijder is nou niet bepaald een randzaak. Maar Wes en Jo aan zich wel. En jij kwam ze tegen? Nou, niet echt. Maar ik ging in het restaurant van Wesley en Jolante eten op Ibiza. Dat is sinds een jaar open. Cha-Cha heet het. En dat is vorig jaar met veel poeha geopend. En het is nu een jaar later, dus ik ben eens een kijkje gaan nemen. Nou, we zijn benieuwd. Ja. Stephanie Hogenberg, dames en heren. Dank je. Het ligt op Ibiza en ik ben er samen met mijn moeder naartoe gegaan. Cha-Cha lag halverwege een trap die naar het strand toe ging. Het was vrijdagavond 7:30. Er was niemand in het restaurant. De ingang was een witte stenen boog die op zichzelf stond, met witte doorschijnende gordijnen. Ik had schroom om naar binnen te gaan. Ach kom, zei mijn moeder, ik heb trek. Ze had speciaal voor de gelegenheid haar beige gymschoenen verruild voor sandalen met een hakje. Ze zette er kleine nerveuze stapjes door. Toen ik op weg naar de auto naast haar had gelopen, had ik heel hard moeten lachen toen ik haar van opzij bekeek. Ze wist meteen waarom. Vind je me aandoenlijk, had ze gevraagd. Ik had alleen kunnen knikken, in gebukte houding van het lachen. Ze zag er erg chic uit. Een onberispelijk witte doorschijnende blouse, een beige broek, een okergele sjaal over haar schouder gedrapeerd en dan die hakjes. Ik droeg op mijn beurt een lichtblauwe blousemjurk. Enig, had ze gezegd toen ik hem aandeed op de hotelkamer. De valetparking, zoals in de RTL Boulevard-items werd beloofd, was er niet. We moesten zelf onze blauwe Clio parkeren. We werden ontvangen door een jonge Nederlandse gastvrouw in een kort gouden jurkje met een split bij de borsten en Romeinse sandalen met de touwtjes tot aan de kuiten omgebonden. Ze wees ons een tafel aan de rand van het terras met uitzicht op zee. Ze gaf ons de menukaart van een halve meter. Alles was hoogglanswit, de stoelen en de tafels. Binnen een spiegelwand. Ik zei het toch, zei mijn moeder, alles blinky blinky. In een wit vaasje op tafel stond een roos. Ze tilde hem er even uit. Kunststof, vind ik altijd zo armoeier. We bestelden 2 glazen Wesley Sneijder Chardonnay. Ik vroeg aan een Spaanstalige gastvrouw of het hier ging om de lievelingswijn van Wesley Sneijder. Yes, zei ze. Would you like some bread with oil? Het hoe en waarom moesten we er waarschijnlijk zelf bij denken. Een tweede hoogglanswitte tafel werd bezet door een stel met 3-jarig kind. Het was 8:30. De rest van het restaurant was leeg. De vrouw droeg een zwart t-shirt met de tekst Hotter than hell. De man een korte strakke spijkerbroek met een omslag bij de pijpjes. Eronder zwarte Nike-schoenen. Hij klemde beide benen aan weerszijden om de stoelpoten en startte een gesprek via FaceTime. Het werd niet duidelijk tegen wie hij vertelde dat ze bij Wesley en Jolante zaten. Hij liet het restaurant zien. De moeder was intussen bezig een film op de iPad aan te zetten voor de kleine. Het kind blerde. Normaal doen, riep de moeder. Achter mij waren 2 vriendinnen van begin 20 gaan zitten. De een blond, de ander donker. De een in een gouden glitterjurk, de ander een witte off-shoulder jurk.
De haren met een krultang bewerkt. De bovenlippen opgespoten. Bij de blonde vriendin waren de lippen zo vol dat er de schaduw op de bovenlip wierp. Ze lazen reviews aan elkaar voor van Google over clubs als de Pasha en de Ushuaia. Ze droomden hardop over hoe het zou zijn om Jolante te zijn. Volgens mij mag je dan serieus elke dag een nieuw jurkje uitzoeken. Mijn moeder: ik glimlachte naar dat meisje achter jou, maar denk je dat hij teruglacht? Ik vermoedde van niet. We namen nog een slok van de Wesley Chardonnay. De wijnglazen waren van Amerikaanse proportie. Niet smakelijk, zo'n bel, zei mijn moeder. Wel heerlijke wijn. Ik liep naar de wc. Overal spiegels. Onder bij de wastafel met waterval lag een dweil met grijze slierten. De wc-rollen lagen op een prullenbakje opgestapeld. De handzeep was in beide houders op. Als de kok maar zeep had in de keuken, dat was het belangrijkste. We aten sushi als voorgerecht. Het was goede sushi. We zaten inmiddels in het donker. Alleen bij de voeten scheen rode verlichting. Het hoofdgerecht stond voor ons. Mijn moeder had de orange chicken besteld. Een bord met 8 bolletjes kip en een kleverige oranje saus. Ze kauwde erop alsof ze een eetproef onderging bij een ontgroening. Ik had wok vegetarian besteld ter waarde van €34. Zelfs het favoriete gerecht van Wesley, de Cha-Cha burger, was goedkoper, €32. Het wokgerecht bestond uit dikke noedels doordrenkt in een dikke sojasaus met slierten gerookte paprika, bezaaid met sesamzaadjes. Ik dacht aan een tekst op hun website. Cha-Cha invites you to experience Jolante's and Wesley's favorite dishes, collected during their travels throughout the world and share in their happiness. Ik was benieuwd aan welke reis ze dit hadden overgehouden. De achtergrondmuziek Aretha Franklin was tegen verwachting in zo zacht dat we alles van elkaar konden horen. Wesley en Jolante bleken een belangrijk onderwerp aan tafel. Achter mijn moeder was er een nieuw stel aan het facetimen geslagen. De blonde vrouw stond op en liep naar de Cha-Cha boutique met Cha-Cha merchandise. Haar man had een vriend op zijn beeldscherm. Hey Pik, wat heb je een lekker kaal kopje, gast? Weet je waar wij zitten? In het restaurant van Wesley en Jolante. Hij draaide de camera om het restaurant te laten zien. Volgende keer ga je mee. Zijn vriendin kwam terug van de boutique. Hij draaide de camera naar haar. Daar is ze weer. Wat een prachtvrouw heb ik toch, hè? De vrouw hief haar glas voor de camera. Glenn, we zitten aan de Wesley Sneijder Primitivo. Ze moest het herhalen vanwege een slechte verbinding. We lieten het hoofdgerecht staan. Mijn moeder keek op haar telefoon. 10 uur. Moeten we hier nog lang zitten, vroeg ze. Mijn voetjes beginnen te kloppen. Het was een geluk dat ik toen geen Wesley Chardonnay in mijn mond had. Nog een half uur, beloofde ik. Dan zouden we gaan. Ze leunde met haar hand onder haar kin en keek nog een keer goed om zich heen. Ze zei, zonder haar lippen te bewegen: niet kijken, maar die tafel achterin heeft het over ons. Ik keek om. Mijn moeder rolde met haar ogen. Onnozele gans. 5 blonde vrouwen van 50 keken onze kant uit. Is het positief, denk je, vroeg ik. Nee, dat denk ik niet, hè, aan de blikken te zien. Ze voelde zich er onheimlich door. Ik liep naar de Cha-Cha boutique, die was tot 12 uur 's nachts geopend. Er waren badpakken en zwembroeken te koop met levensgroot Cha-Cha erop. Volgens de Nederlandse verkoopster gingen ze als warme broodjes over de toonbank. Vooral om 11 uur 's avonds, als de gasten hun dessert hadden gehad. De vrouw met het Hotter Than Hell shirt paste een badpak met Cha-Cha op de borst. De man kwam met hun 3-jarige kijken. Ik heb te grote borsten voor dit badpak, zei de vrouw van achter een zwart gordijn. De verkoopster: mag ik even kijken? De vrouw: ja, maar hij is te klein. De verkoopster: maar mag ik even kijken? Het gordijn ging open. De verkoopster: zo hoort hij wel, serieus. De man: haha, ik vind het ook prima zo, doen. Van de 220 stoelen, gelezen op de website, waren er 26 bezet. Naast ons waren 2 Vlaamse vrouwen komen zitten. De een droeg hoge zilveren hakken, de ander sandalen met steentjes tussen de tenen. Allebei een klein tasje op tafel. Ze vonden het eten niet goed. Ik heb geloof ik ook nog geen rennies bij me, zei de ene met een blik in haar tasje. Ze zag dat wij het hoorden en glimlachte. We vinden het eten niet zo goed. Heeft het jullie gesmaakt? Nee, zei mijn moeder resoluut, blij dat iemand ernaar vroeg. Ik heb het laten staan. Ik ook, zei ik. Het was een reden om elkaar beter te leren kennen. De ene vriendin stak een hand uit naar mijn moeder, Daphne. De ander, Ans. Ans was zeer ontevreden geweest over haar chicken thai gerecht van €36. Er zaten 2 stukjes kip in. Dat is echt de boel belazeren, hè? Daphne vond het allemaal opklopperij. Net als het huwelijk van Wesley en Jolante. Dat is zo'n huwelijk met heel veel show. Wij deden ook een duit in het zakje. We vonden het hier verschrikkelijk. Het was 10:30. We hadden onze tijd uitgezeten. De rekening werd gebracht. Brood, sushi, 2 hoofdgerechten, 4 glazen Wesley Chardonnay en 1 espresso. €168. Mijn moeder zette haar leesbril op. Ze dacht dat ze het niet goed zag. Schandalig was het woord dat ze gebruikte. We brachten de terugrit een uur lang in stilte door.
We reden over een pikdonker, verlaten Ibiza. Het enige wat mijn moeder nog kwijt wilde, was dat ze er een leuke ontmoeting vond met Daphne en Els. Op het hotelbed bekeek ik de rekening nog een keer. Ik las toen pas wat er onderaan stond. Een trap na. Chacha loves you. Dankjewel. Stephanie Hogeberg, dankjewel. Ja, en dan nu. Deze man hoeft eigenlijk geen introductie te hebben. Het Nederlands vrouwenelftal. Tuvalu, Heerenveen. Dames en heren, Foppe de Haan. jou hebben krijg alle verhalen jet, sjoen. En jou hebben vast, ik wil van zo'n soort mooie dingen mee maken. Jou hebben op allerlei plakken zitten. Wat is nou het mooiste verhaal dat jou mij maken hè? Het mooiste verhaal, ja, dat is moeilijk te zeggen. Ik wil een paar mooie verhalen mee maken. Ik ga er even over nagedacht. Hier is mijn Korbach. Dat is echt een prachtig verhaal. We zijn op trainingskamp in Brasov, dat is in Roemenië. Helemaal op hechten, wie heeg. Maar welke club wie dit? Bij Heerenveen, wie in de tijd van der Gijp en nou ja, dat soort mannen, dat gebeurde er wat. Maar en ik wie met hem mee. En toen de ene groep, dat was dus de kerngroep, die bleef bij hem. En die ging trainen daar in de buurt, die ging het bos in. En ik ging niet onder, maar die hoorden op de trein op het veld. En dat ging wel heel laat. En we waarom. En toen kwam Frits erom en zei, Fop, ik heb niet getraind. Ik zei, waarom net? Nou, hij zei, je waren allemaal beren. Dus we waren helemaal niet gelegen op de trein. Maar het mooie weer, we kwamen een eindje verder naar beneden. We zeiden dat we op 1600 meter ongeveer bij een staltje. En zij moet ook wat kopen voor de vrouw, hè? Ik zei, oké, jongen, vies dat mooi? Ja, oké. Dus wij kochten een jurk. Ik kan je het voorstellen, helemaal geappliqueerd. Helemaal van onder onderen. Dus echt van de groen tot de erenta. Die kwam mij in huis en ik hield die jurk om mijn vrouw. En die zei, wat haast nodig in? Hoe komt ze daarbij? Maar goed, en ik zei tegen Frits, heb je die jurk al aan je vrouw gegeven? Nee, joh, kom op. Nou, toen speelden we 15-2. Maarten Jong die de bal tussen de voeten trok. Dan kan je je al voorstellen wat er gebeurde. Midjes kwamen met die jurk. En moest Maarten die jurk onderaan op het trainingsveld. Hij zei, dan gaat de bal nooit weer tussen je benen door, Maarten. Dat is echt fantastisch. Nou ja. En over Dragster Boys, daar heb ik echt een heel leuk, maar ja, die mag ik officieel van mijn echtgenote net vertellen. Maar met die shotty van de Jonne? Nee, die shot net, nee. Nou, dan kan je hem rustig je vertellen. Die is nou de vrouwen van nu. Oh, nou dan helemaal, dan kan je hem vertellen. Nou goed, ik ben correct trainer daar, ik ben een jonge trainer. Dragster Boys spelen tweede klasse en die in een linkerspits, dat is Simon Leistra. Stratenmaker Simon Leistra. Zo'n kerel, echt zo'n kerel. Maar een ongelooflijk gevoel, heel apart soort humor. Een prachtige kerel vond ik het. En ik weer natuurlijk in train heel serieus. En we kunnen een circuitje maken met al die bankjes en op een groen met buikspieren en neem maar op. En Simon die kwam te laat. Nou, dan kreeg hij op zijn kloten. Dus de kamer aan en hij stond zo boven me en ik leid eronder op groen, want die mijn oefeningen en ik. En ik zei, best wel laat, jong. Ja, zei de trainer, ik heb een probleem. Ik zei, Simon, wat weer een probleem? Ja, zei het weer net helemaal goed met mij. En dus hij bouwde erop, hè. En steeds ernstiger. En op laatst zei hij, ja, ik zie het met een hand rot skietpapier. Dus ik lei op het veld en ik hier het niet meer. Nou ja, als ik zie met Chen komt, dan vertel ik hem dit verhaal altijd. Ophouden trainer, zei hij dan, net met waan, hè. Nou, Jelte Posma, dat weer de trainer van Harkema's Boys werd correct die dat verhaal ook. Dat weer een fantastische man. Hij leeft nog, we hebben niet ter Wispel, ik kom nou wel eens in. En die zit hier in Ljouwert op acte J, dat weer de legerakte om gymnastiekeraar te worden. En toen reed er samen met Pierre Oren in zijn auto, en moest er ergens heen, en toen sloeg zijn auto uit. En hij stammerde een beetje en wie ik redelijk nerveus. En stond achter hem een grote vrachtauto. En die en Jelte, die waren steeds nerveuzer en die auto die sloeg vooruit. En stond die kerel erachter. Hij stapte uit de auto, hij ging naar die chauffeur toe, hij klapte op het raam, die kerel dat raam kiepen. Hij zei, als jou nou even mijn auto startte, dan doe ik even poe. Nou ja, zo kijk maar.
Dus ik ken nou wel een hele... Op trainingskamp, hier hang het ik over. Hè. Op trainingskamp maak ik inderdaad soms wel hele leuke dingen mee. Nou, ik heb een keer wie met Joop Heider, dat wie de teamleider en de elftalleider, wie een prima kerel. En Joop die weer, ja, als dat 10 dagen op stap was of langer, dan weer dat voor Joop ik spannend. Hè. Maar die moest allerlei dingen regelen. En die hulde ik wel van, wie een oud cafébaas uit Ruisterveen. Dus die hield ik wel een keer een jongen woede graag op stap. En die had altijd een rotsmoesje. Dus toen kwam het bij me dat die in Malaga. En toen zei hij van, nou, je bent al je Russen en die hebben je trainingsaccommodatie. Er zit Vitesse, mijn Koeman zit er toen. Ik denk, jongen, even hen om ermee te praten. Dat wij dat hoor hier ik. Het is een schappelijke prijs kennen. Nou ja, ik dacht van, hij wil op stap. Dus weer hier het nieuws. Ik zei, jongens, Joop is er niet, want die is naar de Russen. Oké. Kwam Joop midden in de nacht, echt midden in de nacht, een uur of 3, kwam er weer om. En zijn kamer weer echt helemaal leeg. Er weer niks meer. Zijn toskenborstels, zijn dingen, alles weer voort. Zijn bed weer voort, alles weer voort. Dus ik kom erin en ik denk, wat ben ik? Nou ja, en toen had er een Hugo Roepel, er wie de masseur, en die had er bij Hugo Roepel op zijn massagetafel had er lijn te sliepen. De orenmaas kwam eruit, en komt het met eten, zei er echt helemaal niks. Hè. Dus ik dit zitten en niet, en al die jongens zijn van, wat zei er nou ik nog wat? Maar hij zei echt helemaal niks. Nou ja, dus eigenlijk internet vol succes. En toen kwam er om 12 uur weer en hier ze alles weer heel precies dat wie erin zet. Nou, en toen begon het, hè, dus wie heel dat flikker letterlijk nog een keer bij Wilco Hellinga. Nou, en oren, leuke, vond ik echt leuk, wie met Arik Radomski. Die komt binnen in zijn kamer en die doet de televisie aan. En even later, hij zit naar de televisie te zien en floep, televisie uit. Nou, hij doet de televisie weer aan. Even later, floep, televisie uit. Ik is die spoken, zei de Harek. En die had short om mij, maar dan lijn de Arek's pastoor en jij heeft er alleen onder zijn bed en hier dus een oren, afstandsbediening bijna, maar die vleeg. Nou ja. Dus ja, het maakt het heel moeilijk om al die dingen bij te houden, maar... Maar zit er nou ik, want je vertellen over de trainingskamp en er gebeurt natuurlijk een protte. Maar je hebt natuurlijk ook het vrouwelijkselftal coacht. Gebeurt het binnen de verhalen ik oors bij de vrouwen? Ik ben volle rustiger, hè? Dus jouw was is er dat er niks gebeurt? Dat heb ik net ontdekt. Ik vind het echt ongelooflijk serieus. Dus op een hele andere manier serieus dan man. En man die hebben... Dus op het veld met trainen ik. Enorm aandachtig en enorm... En ze laken ik wel of zo, maar het is toch een heel andere vorm van humor. Dan de man, het man samen binnen. Maar wat is dan een hele andere vorm van humor? Want er gebeurt vast wel genoeg. Nou ja, ik kan er heel lang nadenken, maar ik kan net zeggen dat ik dingen meemaak hebben van ik dacht van, nou ja, dit is om, je laat ik me deel om of zo. Dat heb ik net meemaken. Ze zijn ongelooflijk serieus. Hè? Dat wie misschien een grote kracht ik wel, aan de andere kant is ik wel een beetje makkelijk, denk ik. Maar ze zijn echt ongelooflijk serieus. Dus als ze sprutsen elkaar op dingen, hartstikke goed, dan volle beter een man door. Bij mannen is als de masker dan krijgen ze een schop, of ze beginnen te zeuren, of ze schellen een beetje. Maar vrouwen, hè, dus vrouwen die willen zo iepen, dus als ze net oorstaan, dan zijn ze het gewoon in elkaar. Dus in die zin wie het wel totaal los. Dus de beleving waarmee ze hun speeltje dienen, weer ongelooflijk plezierig. Maar echt, dat zei ze van, nou, hier gebeurt wat ik lees, krom van het lijstje, en dat is net gebeurd. En bijvoorbeeld op, spreek ik het goed, Tuvalu? Ben daar ik nog mooie, markante dingen gebeurd? Of bij Ajax, Cape Town? Ik zag aan de lach dat hier iets heel moois komt. Nou ja, bij dingen bij Tuvalu, dat was wel heel leuk. Want dus die kon helemaal niet voetballen. Hè? Dus toen we kwamen, zei ik eruit, dan mijn god, wat doe ik hier? Dus, maar ja goed, je bent er, dus je had geen keus, dus je maakt mij aan het werk. Uiteindelijk ging het nog wel heel aardig op dat niveau daar. Hè? En toen kwam een van de jongens, die kwam bij me en die zei, trainer, er is een probleem straks. Ik zei, wat is het probleem dan? Nou, de regering wil dat we met de langzame boot van Tuvalu naar Fiji gaan. Dat mij voorstelt, dat is 4 nachten varen, 5 dagen.
En dus trainen en op zo'n stompe boord, hè, dus net een enorme lange boord, maar een stompe boord, en met die enorme golven van de Pacific, dan is boem, boem, boem. Dus als ze er aankomen, is alles zeeziek. De kerst op wachtje. Dus die dagen dat we trainen, die 14 dagen ervoor, dan kost het effect van die training wel vergeten. Dus dat was eigenlijk idioot dat ze dat wouden. Dus dan zei, ja, maar ik zei, maar wat doen we er dan? Ja, dan moet u naar de minister-president. Oké. Nou, ik op audiëntie bij de minister-president. Ik zie mezelf nog staan. Dus ik zei tegen de minister-president van, je bent dat en dat en dat. Maar er is ik een snelle boord. Ja, die snelle boord, dat wie de 2 nachten, 3 dagen. Dat scheelde de helft. Dat scheelde. Had ik hem uitlijnen, ik zei, hij traint. En ze doet heel aardig. Dus hij had alleen maar complimenten. Maar wat er gebeurt, dat je trainen, je begint hier. En dat je goed trainen, dan ga je daar en je wordt beter. Nou, dat hebben we niet. Dat kan ik je garanderen. Met fysiek beter worden en dat is beter worden. En dat. Dus eigenlijk is het niveau wat ze nou hebben, dat is volle beter dan het misschien wel ooit West is. Maar dan gaan we met die langzame boord en dan komen we weer uit. En dan kunnen we weer opnieuw beginnen. Dan hebben we 3 dagen op Fiji. En die 3 dagen kunnen wij dat net herstellen. Dus dat betekent dat ze dan het toernooi gaan in Nieuw-Caledonië, wie ik weer een heel eind verder, dan is er niks meer van over. Oh. Nou, dat snapte er wel. Nou, hij zou wel lezen met een minister van vervoer. Er waren 10.000 mensen, hè. Dus, maar een enorm regeringsgebouw. En eigenlijk, dat is al heel bijzonder. En ik dacht, nou, daar heb ik nooit wat van. Maar middags om 4 uur kwam er een vertegenwoordiger van het ministerie. En die zei dat we met een snelle boord gaan. Dus dat was geweldig. Ik ging net met een snelle boord. Ja. Mijn vrouw week mij en de oren 2 trainers die gingen met het vliegtuig. En de jongens gingen op een boord met Johan Mast. Die had ik een verhaal losgenomen. Nou, die is hem deeskrokken wat in die 3 dagen op die zee. Want je kon haast net keren. Er is geen cabine waar je sliepen kan. Je ligt gewoon op het dek. En dan oké, en je moet je eigenlijk maar redden. Dus je komt maar echt ontluisterd uit de binnen. Dus het weer wel heel. En toen kwamen we daar. Toen moesten we zien Samoa. Dus als je gaat naar die shantyfestjes, jongen. Daar komen die shantyfestjes bij. Ze kennen trouwens fantastisch, jongen. Dat vertel ik dadelijk nog even. En toen speelden we de eerste oefenwedstrijd in Samoa. En we wonnen met 4-0. En ze hier nog nooit een interlandwedstrijd wonen. Dus de laatste interlandwedstrijd is met 16-0 verleden. En toen wonnen ze met 4-0 van de ploeg. Werd ze ook altijd dik van verleden. Dus wij weer de koning, zeg ik maar zeggen. En daar gingen ze, hè. Dus dat weer fantastisch. En toen. Het mooie weer dat op het moment dat je de dominee weer de teamleider. Dus die dominee, vertelt ze die verhaaltjes vlak voor de wedstrijd begon, vertelt ze die verhaaltjes en we doen het sa. Heel kwart maar. En dan zei oké, die dominee is jouw beurt. En dan die ze de hand om elkaar heen en dan zouden ze, en dan weer aan het bidden. Toen vreeg ik me van bid je nou voor, dominee? Want aan de andere kant bidden ik. En iedereen wil graag winnen. Dus waar bid je nou voor? Hij zijn gebed weer gericht op het feit dat ze goed voetballers zijn. Ik zei, nou, daar ben ik het nou mee eens. Van de rest ben ik het net mee eens, maar daar ben ik het wel mee eens. Nou, en toen gingen we een keer in de bus naar de eerste wedstrijd. En toen begonnen ze te jongen in die bus. En dat was zo mooi, dat was echt mooi. Dus weer een jongen die geweldig de tongen zette en de oren niet cirkelden daaromheen. Want ze jongen daar een hele hoop. Hè, als ze peddelje om te visken of zo, dan gaat het met gezang gepaard. Hè. Dus dat wij vroeger met scootjes bijvoorbeeld de touwen onlutsen. Hè. Nou ja, en ik vond het mooi. Ik vond het echt mooi. Dus eigenlijk weer te ontroerend, zeg maar zeggen. En dat hier in de gaten. Dus toen weer het van de wedstrijd, ik hier mijn verhaal zien en ik zei, nou dominee, jouw beurt. Nee. Hij zei, we jongen. En toen zongen ze van de wedstrijd en dat weer sa. En toen was het veld op het continent kapot. Dat weer echt fantastisch, hè. Dat had ik in Afrika, ik wil eens meemaken, in Johannesburg, in Soweto. En dat is Orlando Pirates. En daar ben van die grote zwarte jongens, die kan ik goed voetballen. En die ben fanatiek. En die zong ik. Maar dat is een strijdlied. Dus als hij 16 jaar, dan denk ik van, my god, maar wat is je voetballen? Dat weet ik wel. Nou ja, dat kan ik wel. En toen ging ik, de allereerste keer dat ik er weer. Toen ging ik bij de koud staan. Met die streepjes eromheen, werd de trainer in blauwe maat. Dus daar stond ik, dat weer voor de wedstrijd, dus bij de warming-up. Er komt een man naar mij daar en die weet leuk, die pakt me bij de belen en die won me er. Ik zei, kom op joh, even normaal doen. En nou ja, uiteindelijk, maar ik moest erbij. Ik zei, als je een Hans Vonk letter, waarom moest ik erbij? Ja, zei hij, dat is logisch trainer, want dat is van hun. En als de vijand erin komt, dan verliezen ze. Dus die waren hartstikke erbij gelovig. Hè? En als een flesje ergens deelt zet, is op een verkeerd plak voor hun. Ja, dan pak je het fles en gooien ze voort. Want jij dat net, nee, dat weer van hun territorium.
Nou ja, hij maakte naar mij phone toen er in het nationale elftal zit dat ze nog keeper de nek omdraaien in het kleedlokaal en in de brandstutsen. Want dat maakt een geluk. Dus het is, de wereld is aanmerkelijk primitiever dan wij hebben soms wel wat te gecultiveerd, maar daar is wat primitiever. Nou ja, dat ben echt verhaal. Ik hoop net dat ze hier beginnen met keepen te onthoofden om bij te spelen. Dat laten we dat maar aan Afrika hoor. Ja. Foppe de Haan, bedankt voor deze prachtige verhaal. Je krijgt nog wel, je hebt een boekskrum, maar komt er nog een boek met bijvoorbeeld dit soort verhalen? Die staat er volgens mij wel ongeveer in. Zit deze erin? Nee, deze lijst staat er net in, dat klopt. Nou, dan zou ik zeggen... En die van Simon lijst staat er ook erin. Dan zou ik zeggen, dan wordt het wel tijd voor een nijboek. Ja, ja. Foppe de Haan, hartstikke tegendank dat jullie er weer een applaus. En we gaan nu naar Jacco aan de andere kant. Ja, die hoi. Ja, ik heb hier 2 mensen bij me waar we even mee gaan praten wat er de komende dagen en de komende maand allemaal op stapel staat. Naast mij Mark Hospers van Explore de Noord. Want het is niet toevallig dat we nu vanavond een sport- en literatuuravond doen. Want ook op Explore de Noord, het stadsfestival de komende dagen, is veel literatuur, of niet Mark? Absoluut, ja, heel veel. Ook Arjan Hut en Peter Middendorp staan op het festival. Oh, we kunnen hier blijven slapen. Ja, blijf slapen. Welkom. Maar nog veel meer dan alleen poëzie en literatuur, hè? Ja, veel meer. Het is een heel breed stadfestival. Wij gebruiken eigenlijk de binnenstad van Leeuwarden als decor voor muziek en verhalen. We hebben op de Oldenhoofskerkhof hebben we een hele grote groentekas neergezet, de Stadskas. Er zijn al duizenden mensen geweest de afgelopen week. En dat is eigenlijk het startpunt voor een soort expeditie van 3 dagen door de stad, waarin je allemaal internationale kunstenaars en artiesten vindt, die allemaal naar Leeuwarden zijn gehaald. En ook heel veel lokale artiesten. En even voor de duidelijkheid, in die stadskas zit geen groente, hè? Er zit geen groente, er zitten mensen in. En je kunt daar bier drinken en je kan daar een hapje eten. En het is eigenlijk het festivalcentrum, het warme stadshart van eigenlijk de komende 3 dagen Explore the North. En het is op bijzondere locaties, kan je een paar noemen? Het is bijzondere locaties zijn bijvoorbeeld de Westerkerk ziet er waanzinnig uit. We kleden we helemaal mooi aan. De Friese Club hiernaast. We gebruiken de biljartzaal, wat echt een plek is waar je normaal gesproken nooit komt. We gebruiken de popbunker op een heel andere manier. Dan gaan we een soort poëzie darkroom maken. Waarbij je naar binnen gaat en op een hele andere manier poëzie beleeft, laat ik het zo maar zeggen. En het is ook een heel belangrijk onderdeel van het festival zijn de expedities. Dus er starten op vrijdag en zaterdag heel veel expedities die door de hele stad gaan. En je vindt dan een hele kleine intieme setting. Ontmoet je artiesten, schrijvers, muzikanten. En die gaan dan echt heel erg persoonlijk voor je spelen op heel erg mooie locaties. Fantastisch. www.exploredernorth.nl voor kaartjes? Yes, absoluut. En ook bij de Stadskas. En bij de Stadskas. Dus wilt u de komende dagen mooi door de stad gaan met dit fantastisch festival. Wat ik u kan aanraden, moet u dat doen. Naast me nog Marinda de Groot. Kom even een stapje naar voren, dan ben je ook in het licht. Ja, want Iepen Up is natuurlijk niet alleen Iepen Up live hier, maar ook allerlei spektakel en happenings in de stad. Vertel daar eens over. Wat staat er de komende tijd nog op stapel? Nou, de list die stond in het begin van deze week nog heel mooi recht in de stad tegenover de CNA ongeveer. Is helaas omgewaaid. Maar het goede nieuws is, vanaf morgen staat hij weer in de stad. En wat is de list? Het is een hele lange lijst met allemaal namen van vluchtelingen die zijn overleden omdat ze op weg waren naar Europa en die het niet gehaald hebben. En waar komt hij nu te staan? Nieuwe locatie is het Beursplein. Dat is tegenover de Oude Biep. Nou, laten we hopen dat hij daar niet omwaait. En wat is er nog meer? Daarnaast is er New Faces. Die hebben een Wall of Dreams aan de zijkant van de Harmonie hier. En het is een gedicht wat gemaakt is door nieuwkomers. Dat wordt daarop geprojecteerd, hier om de hoek. Dat is elke avond. Ja, kun je elke avond bekijken. En hebben we nog meer in de Hoge Hoed? Zeker. Aanstaande vrijdag is er een programma over diversiteit en inclusiviteit in de cultuursector. Dat is in Theater. Daar is iedereen welkom, het is een gratis programma. En s'avonds is er een feestje met allemaal nieuwkomers hier in Neushoorn. Kijk eens aan. Was dat hem of heb je nog eentje? Nog meer. Wauw, ga door. De laatste Iepen Op vlogs, die worden dit weekend online gezet. Dus daar zijn we super blij mee. En als allerlaatste zijn overal in de stad deze toffe kaartjes te zien. Die liggen hier ook al op tafel. En het zijn allemaal wensen die in het afgelopen jaar zijn verzameld in het ding, het Iepen Up ding. Dus als je nog een toffe wens hebt, schrijf hem op, geef hem aan ons. Of pak een kaartje en stuur hem naar iemand die je leuk vindt. Nou, hartstikke mooi. Marinda en Mark, hartelijk bedankt. Genoeg te doen nog weer in Leeuwarden. Dan maken we nu even plaats weer voor Siets. We zetten de microfoon hier neer met de laatste gedichten van Epidam over beroemde en beruchte voetballers en misschien nog wel iets meer, maar dat vertelt Siets zo zelf. Ik doe nog 2 gedichten.
Hier een speler en hier een trainer van Heerenveen. Oh, dat mooi, Foppe de Haan. Dat mooi dan? Oké, dat moet ik maar besluiten. Ik ga eerst even een quizvraag, want die foto die je hem krijgt zeggen van Roda en Breuer, die staat naar voren stoten bij die bekerfinale op het moment dat de winnende penalty maker was. Waar weer de penalty makker? Sibon, ja, denk je het volgende gedicht door. Gerald Sibon. Nou goed, de hoek viel net volop te zitten, die ken je hem al, ja. Hij had 3 periodes van Heerenveen spelen. En ik kan je vertellen dat er nog altijd de clubtopscorer is. Klopt het dat? Ja? Oké. Een gedicht van Epidam, Gerald Sibon. Skint me komt net uit een vloeiend en lichtvoetig lief. Mijn slinger wordt het veld bewegend, als wegen hem een doens van glinstering in slalom van de bergen. Gewoon wat een gode zwannen neemt, oren tjoender, goechelder of slangenmees. Maar skint me rint hem stikken op magie, als balbehandeling het kunstig vakwerk is van voeten oefenen in vingervluggens. Vrouw je hem de egen uit, ielgladde mandjes van de synthetisch griene matten en sjoch hem daar steen, die treurwiel van een pilder, skurve vogelskrik, de beide tak en wiet, heegstokkig als een linnenrak te skonken. Kaam goorde brod op wjukken van de hichten, een duvelsjong waard opdreun uit het leeg. Elk eerslid zwidder als een zwerfstien, de vrede turf nog tergend in een noppen. Een slange wil ik hem wel nemen, vanwege weemoed, gif en blazen. Maar drinse weltschmerz rint het stadion vol, als hij een onval onderneemt, maar skint me nou elk eer dat hem de gouden paas Jan sjocht. Akelig op maat, maar zijn briljante houten poot. En het gedicht wat Epidam van Foppe de Haan skreun had, je het woord wetter Fries, prachtig mooi word. En ik leeuwde dat het dat skreun had of dat het gepubliceerd is in het boek wat er Foppe skreun had, wat portret van een bijzonder gewoon mensje heet. En dat kwam in 2001 uit. Woord wetter Fries. Neem sto hem beskieden. Neem dan ek de varen beskieden, die zonder verhef van tjelken zien wjukken uit de ierde slacht. Neem sto hem nochteren, neem dan ek de heide nochteren, die onder een koele glim van douwe al linken pezet en ongloe de wind. Neem sto hem in bannig, neem dan ek de simmerrein in bannig, die drippen van de zwieren bjemmen, de wittering tas zangen beweegt. Neem sto hem effen. Neem dan ek de petkotten effen, en mooi haar diepten, de tjustere marren, die het hegeljocht op honnen dragen. Neem sto hem ijskoud, neem dan ek de friske groen ijskoud, dat inwindig, als een stille veenbraan, het wetter net te keren wellet. Dankjewel. En Griff zal Epidam sjoen ha. Dus Epidam bij deze bedankt dat het op deze manier koe. En hij had de hele jongen al eigenlijk als een soort geestje west. Ik op het scherm. Dus we sluiten oor met een passage waar uit het boek Oer Henk de Jong van Aten de Jong. Applaus. Als het min gaat met een team, zoek je hem net te vertellen, maar die supporters die gaan gauw eens mooi boesdoekjes wijven van trainer donderop. Weet het haast niet meer, maar ik geloof zelfs dat Foppe dat ik wel mooi maken. Die doekjes net, maar wel de spandoeken. Henk de Jong beleefde bij Cambuur iets heel oors en hij vertelt dit roer. Het ging slecht met Cambuur. Het legioen lag er wakker van en ik ook. Ik wilde dat de supporters zich vermaakten en trots waren. Ik deed er alles aan, maar ik had de oplossing niet. Te veel goede spelers waren vertrokken. Maar de trouw van de supporters bleef onverminderd groot. Elke thuiswedstrijd zat het stadion weer vol. Dat is karakter. In slechte tijden manifesteert de ware supporter zich immers. Dat is altijd zo geweest bij Cambuur. Bij Feyenoord
zie je dat ook. Het kan nog zo slecht gaan, het stadion zit vol. Dat is steunend, maar het legt ook druk. En toen kwam ik in het stadion en zag ik het spandoek met de tekst In Henk We Trust. Een mega spandoek van 1,5 meter bij 10 meter. Het was op 19 september 2015. We moesten tegen Twente. Ik zag het en het raakte me diep. Volgens mij was dit volstrekt uniek. Het ging slecht met de club en de supporters gingen achter de trainer staan. Kippenvel, elke keer als ik erover vertel. Ronald Spoor en L.J. van Tuinen, een van de beste graffiti-kunstenaars van Leeuwarden, hadden samen het spandoek gemaakt namens het sfeerteam. Het was een prachtig, professioneel spandoek met mijn kop uit de hand geverfd. Spoor en Van Tuinen, die allebei al meer dan 20 jaar supporter zijn, wilden voorkomen dat de negatieve resultaten op het veld over zouden slaan naar de tribunes en alvast een signaal naar de clubleiding afgeven dat ik moest blijven. Diana en de jongens vonden het natuurlijk ook prachtig. Ze zagen hoe ik worstelde en ze waren trots dat de supporters op me bleven vertrouwen. Eén van die supporters is Sietse Kopal. 34 jaar en hij werkt bij Business Post. Diep bedroefd als Cambuur verliest. Woedend als hij inzet mist en zielsgelukkig als zijn club wint. Trotse drager van de Cambuur-tattoo. Hij bezocht elke training, weer of geen weer, zwaaide altijd naar me en vanaf de eerste dag had ik een klik met hem. Sietse is kritisch en recht door zee, hij kent geen tussenweg. Het mooiste vond ik altijd de dag voor de wedstrijd. Dan schreeuwde hij vanaf de tribune: Henk, ik eis een overwinning. En dat meende hij, hè? Al moesten we tegen Ajax of tegen Feyenoord, Sietse was altijd duidelijk. Ik eis een overwinning. Geweldig. Voor dat soort mensen heb ik een zwak. Aarten de Jong, dankjewel. Dankjewel. Ja, geweldig. Ik wil alle gasten even bedanken. Natuurlijk bedankt voor je komst. Peter Middendorp, Barry Smit, Stefanie Hogeberg, Siets Wiersma, Aarten de Jong, ben ik nog meestal vergeten, weet ik net. Natuurlijk Fopper de Haan. Allen nog even een applaus voor uw gasten. Henk-Jan Dijks, de fotograaf. Hartelijk bedankt voor de komst. Dit weer de Iepen-up voor Van Joen. Blijf nog gezellig even een biertje drinken. Misschien komt er ook een bitterbal om, dat weet ik net. Dus dit is dan de zogenaamde derde helft. Welkom daarvoor. En orenwieken binnen we er weer. En dan is de gast heel wat oors. Jet van Nieuwkerk, de vlogster, oer Soen Ite. En dan net erin terugslaan. Oer een goed liefha, maar daar ook net in terugslaan. Super nieuwsgierig. Zij komt hier orenwieken. Ekjer, we allen van harte welkom in Neushoorn of op de stream. Meestal bedankt alweer voor je aandacht en graag tot een oren keer.